Het doel is dat onze gasten van de jongen een hele prettig plezier hebben. Dat ze zich weer verplaatsen kunnen in de tijd van weleer. En dat ze zich de manieren van weleer te eigenen. Dat we weer eens op een andere manier met elkaar omgaan als dat het Joodijs gaat. Dat weer de achterliggende gedachte van deze jongen. Ja, die maskers, ja, dat is natuurlijk prachtig. Hè? Want dan kist de hele jonge kist vrij uit praten, vrij uit dwan. En kist mensen moedje, de kist alle kanten uit. En net gaat in de gaten waar het feest. Tenminste, dat hoop je dan. Ja, Jo Sisse, het is een hele mooie jurk. Maar inderdaad, en om even dan naar de wc te gaan, dat had ik thuis even proberen. Ik dacht, ik had thuis een grote badkamer. Ik dacht, ik zal eens even uitproberen hoe dat moest. Nou, ik zei vertellen, die heel eenvoudig. Ik had de ring van de hoepelrok om mijn nek hangen en dat gaat. Ik weet net dat je dit wil opnemen. Het is een beetje, dit ken dat net. Maar echt weer, ik denk al, hoe maakt het? Want ik ben er al zenuwachtig van. Maar het is leuk, dus ik hoop dat de toiletvoorziening hier in het stadhoudelijk hof roem genoeg is om dat hier te vertonen. Nou ja. C'est merveilleux, monsieur. Ik wil graag nu dat de stadhouder en zijn vrouw vanavond hier het bal zullen openen. Ja, sorry. Ik ben aspoester vanavond. En om 12 uur moet ik weer snel naar huis toe. Want anders verandert mijn rijtuig in de pompoen. Mijn excuses. Excellentie. Ik vind het echt geweldig. Ja, machtig. Hè? Gewoon echt, iedereen is echt lekker verklaard. Het valt me echt op dat iedereen gaat er werk van maken. Dus ik vind ja, super. Ik ben naar Venetië geweest. We woonden graag nog een keer heen. En daar gaan we het hier. Van de week is de onkaam en het gaat van de week weer voort. Venetië? Ja. Ja, daar hebben we het bij. Super. Maar het ziet er echt super uit, vind ik zelf.